Op 16 juni komt de solo-show Addicted Tour langs in Venray bij de Bee. Colin Hoeve kwam met een eigen nummer The Voice of Holland binnen in het team van Lil Kleine. Colin wordt de snelste songwriter van Nederland genoemd. En die titel verdiende hij door bij 3FM Serious Request in 24 uur maar liefst 105 liedjes te schrijven op bestelling. Cut the cord, go offline from time to time and you'll see there's nothing wrong with who you wanna be. Jong en oud, iedereen kan deelnemen aan de avondvierdaagse die zal starten op donderdag 13 juni. Er kan gekozen worden voor 3, 5, 10 of 15 kilometer en zelfs op zondag 16 juni voor 20 kilometer. Voor meer informatie en inschrijving kunt u kijken op de website a4d.nl. Op vrijdag 21 en zaterdag 22 juni vindt er in Wansum het concert Best of Proms plaats. Een spetterend avondvullend programma waar allerlei genres uitgevoerd worden door fanfare en of drumband. Dit aangevuld met een muzikaal combo, een enthousiaste groep aan zangers en zangeressen en een mooie dans van de eigen majoretten. Jera On Air is het grootste festival voor de punk, hardcore en metalcore liefhebbers in Nederland en biedt een vol weekend met de beste bands uit de scene. Dit jaar is het alweer de 27e editie met 3 live muziekpodia, de befaamde Punk Rock Bar, food, drinks, een camping en nog veel meer. Jera On Air biedt de liefhebber een top festivalbeleving. In de weekenden van 22 en 29 juni kun je genieten van een nieuwe voorstelling van de jeugd van toneelvereniging Orato. Het stuk heet Hippie Hotel. De zangers van Sint Frans zijn in 1959 gestart als jongenskoor, verbonden aan de Venrayse Paterskerk. Nu, 60 jaar later, zijn zij een modern gemengd jongerenkoor dat zich bezighoudt met een heel breed kerkelijk en klassiek repertoire. Onder leiding van dirigent Geert Verhalle en met medewerking van verschillende gastmuzikanten zullen zij een deel hiervan laten horen tijdens dit jubileumconcert. Op de binnenplaats van de kasteelruïne in Gijsteren kan de liefhebber op zondag 23 juni om 3 uur genieten van jazz door de Nevermind Jazz Band. Het accent zal liggen op jazz uit de jaren 20. Stichting Carillon heeft het plan opgevat jaarlijks een muzikaal evenement te organiseren in het Venrayse Stadspark. Dit jaar in samenwerking met de Koninklijke Harmonie Euterpe. De historische plek tussen de kathedraal en het monumentale gemeentehuis biedt een prachtige plek om te komen genieten van het duoconcert met een gevarieerd programma.